Ik ben er nog net helemaal uit. Nee, ik ga juist Jan nog een stemwijzer invult, maar nee, ik ben nog net helemaal zeker van mijn zaak. Nou, ik heb even getwijfeld, maar ik ben er wel uit. En waardoor twijfelde u dan? Doordat de mensen waarop ik wil gaan stemmen zelf gingen twijfelen. Die wilden dit niet en toen weer dat. En nou ja, allemaal van dat soort dingen. Dus dan ga je zelf ook even extra nadenken erover. Nee, ben ik nog niet uit. En waarom ben je er net uit? Omdat er veel te kiezen is en er veel gebeurt in de wereld. Ja, ik ben er al helemaal uit. Ik stem voor het eerst op een man en ik ben al haast 80 hier en het is hap de moeder hoop. Dan ben je wel duidelijk welke partijen verbinden. Vanzelf, maar ik ga ook werken voor die partij, dus ik vind gewoon dat ik mijn eigen partij duidelijk stipje maak en met name een kandidaat uit Friesland. Dan gaan partijen roepen meestal op om strategisch stem te gaan. Zo van, nou, als wij net de grootste worden, stem dan in die in de buurt zit. Zodat wij toch nog een linkse coalitie hebben, een rechtse coalitie. Ga je dat al wagen om strategisch te stemmen? Nee, Jan nog wel een stemwijzer invullen nog een keer. En ik ging dan beslissen, ik denk morgen, dat ik dan mijn besluit maakte van, die ging voor. Nou, strategisch stemmen kan ik ook gaan doen. Tenminste, je ziet momenteel dat de PVV en de VVD een beetje gelijk zijn. En ik wil de PVV eigenlijk niet aan het bewind hebben. Dan zou ik eigenlijk VVD moeten gaan stemmen. Maar in het verleden wat Omtzigt gedaan heeft, ook met de toeslagenaffaire en dat soort dingen, daar blijf ik bij Omtzigt. Nee, ik stem echt op de partij die ik echt, waar ik voor ga. Ja? En ben je niet bang dat hij dan misschien te klein wordt of dat hij het niet over... Dat moeten we afwachten. Dat is een keuze die je in het midden maakt en die niet helemaal jouw ding is. Dus net een uitzoerige keuze, moet je zeggen. Ja, je moet er goed over nadenken wat je wil. En degene die dat het meest doet, die moet het worden.